Dan moet er nog handjes op. De holen die weer uitsteken, die lijkt van waarom. Dus trouwens mooi, want dan kan ik er echt makkelijker bij komen om daar weer eigen in te zetten. Nou, in principe maak ik alles. Alles is te repareren. En alleen ja, al die verschillende materialen, dus die moet zo'n aanpak hebben en die moet zo'n aanpak hebben. En daar zit nou wel een paar verschil in. En bewerkelijk dat wel, maar we hebben de tijd ervoor. En mensen die binnen soms wel eens een beetje wat ongeduldig. En dan komen ze al bij je van, nou deze poppen, die lijkt al jaren op een zolder. En dan krijg ik hem, wanneer is je klaar? Dan hier de juist er eigenlijk al klaar werden moeten. Maar ik heb ook wel eens poppen gehad van, hoe lang ben ik hem kwijt? Nou ja, een week ben je hem wel kwijt. Oh nee. Nee hoor, let hem net achter de gitaar steken, maar in de hoest hè. Ja, dat gebeurt ik. En hoeveel poppen liggen hier nou, die nog makkelijk willen matten? Wow, net zo raar voor mij. Je leest hem momenteel, nou, een 60. Die moet al nog even gebeuren. Ach ja, ik hier helemaal niks met poppen. Ik kwam thuis te zitten met een bedrijfsongeval en nou toen weer er iemand die zo dat waan, die hier het gevoel er net bij, hij hield eigenlijk ik net aan tijd. En ik koe hem wel en toen zei hij zei dat is wel wat voor die jong. Ja jong, ik zei ik heb niks met poppen eigenlijk net nog. Ik zei is net beter als een vrouw ziek is. Nee, nou ja. Ik heb wat boeken gekregen, ik heb wat aan het lezen geweest. Over de eigenschappen en wat voor soort materialen dat er al hier binnen. En ik ben begonnen en ik ben nog steeds aan de gang. Ik heb nu momenteel even druk, omdat ik krijg op de televisie bezig ben. Dat wie een repair shop van RTL 4. En daardoor ben je wat bekender worden. Ik vind het mooi werk en ja, hoe stikkender, hoe beter eigenlijk, vind ik. Je kan je overluid aan voor poppendokter, maar kijk ik daadwerkelijk. Heb ik foto's maken van extreme, dan krijg je als deze, zak krijg ik hem dan binnen. En dan geef ik hem in wat zetten en aanwerken en dan wordt het zo weer. Achter elke poppen of beren zit wel een verhaal. Want de poppen die is van mem geweest, als hij is van Beppe of een oerbeppe geweest. Maar het ken ik ergens oorzaam, het is van een ben geweest die er net meer is. Dus dat gebeurt ik wel. Dus dan moet het weer helemaal makkelijk worden, zat het oorspronkelijk weer. Elke dag vind ik het mooi werk en dan jerk de meesten alweer van als ze hem komen halen van oh, wat is je weer mooi worden en dit. Nou, dat jouw een hele grote voldoening. Ja, ik vind het hartstikke een mooi werk, vind ik het. Ik hoop je dit nog heel lang dwaant aan mij.